Er zit iets gevangen in het net. Het is een slechte zeemeermin. Elke zeemeermin wil het mooiste wezen in haar oceaan zijn. Dus ik zal mijn wenkbrauwen mooi maken. Bevestig blauwe, zelfklevende strassteentjes aan het uiteinde van je wenkbrauw. Voeg strassteentjes toe over je wenkbrauw in een rij. Deze wenkbrauwen zullen zelfs onder water schitteren. Wat heeft Goede Zeemeermin bedacht? Ze voegt lichtkristallen toe als accessoire. Bevestig 3 strassteentjes onder verschillende hoeken op het midden van je voorhoofd. Maak lijnen van hen met kleine strassteentjes. Voeg 2 strassteentjes toe tussen de wenkbrauwen. Met dit gezicht ziet onze zeemeermin eruit als een zeegodin. Kijk eens wie we daar hebben. Het is een baby pijlstaartrog. Hij bracht ons wat oogschaduw. Knip een pijlstaartrog silhouet uit foampapier met glitters. Kopieer de vorm op wit schuimpapier. Maak de lagen aan elkaar vast. Buig de vinnen lichtjes. Maak een stippenpatroon met zilverkleurige acrylverf. Maak de dop van een oogschaduwpotje schoon. Kleef er zoutkristallen op. Maak er een decoratieve zeeschelp op en een koraal op vast. En lijm de pijlstaartrog erop. De oceaan schenkt blauwe oogschaduw aan de boze zeemeermin. Ze kan haar ogen nog dieper laten lijken, dankzij de pijlstaartrog die haar helpt. Een schattige schildpad valt binnen bij de Goede Zeemeermin. Zijn schild glinstert zo in het zonlicht. Doe losse oogschaduw in een leeg make-up palet. Voeg alcohol toe en druk ze aan. Maak een hoofd, zwemvliezen en een staart van lichte klei. Vorm een schep op het ooglid. Druk er grote strassteentjes in. Bevestig zelfklevende strassteentjes. Smeer de zwemvliezen en het hoofd in met acrylverf. Hallo kleine schildpad, wat heb je voor mij? Oogschaduw in al mijn favoriete kleuren. Deze glanzende schildpad krijgt 1 punt voor de Goede Zeemeermin. Echt niet, ik laat je niet winnen. Zwem weg van hier. Wat een geweldige dag. Oh, de zee heeft weer een cadeautje voor me. Wat zit daarin? Het is mooi koraal. Teken een zeeschelp op een poederdoosje. Steek de vorm uit met een tandenstoker. Smeer de schelp in met parelmoer make-up glitter. Vul de holtes op met vloeibare crème oogschaduw. Maak koraal van schuimklei en lijm het vast op het deksel. Voeg een plastic vis toe. Bevestig pijperagers, schelpen en steentjes. Laat het lijken op de bodem van de oceaan. Breng blauwe, hete lijm aan op de zijkanten van het deksel, zodat het op water lijkt. Het is een onderwater poederdoosje. Het koraal is zo mooi. Ik moet mijn make-up nog bijwerken na het zwemmen. Er zwemt iemand voorbij. Het is een boze zeemeermin. Ze jaagt op haar kwal. Snij gebroken gezichtpoeder en haal het gebroken gedeelte eruit. Maak de bodem van de pot schoon. Meng het poeder met parelachtige make-up glitter. Voeg wat make-up glitter toe aan highlighter. Meng het goed.
en doe de gemaakte mengsels in het potje. Maak strepen. Voeg druppels van de alcohol toe. Druk het poeder en de highlighter naar beneden. Breng hete lijm aan op de deksel. Doe pailletten in de helft van een plastic bal. Maak de bal vast aan het deksel van het poederdoosje. Smeer de naden in met transparante gellak en bestrooi met parelachtige glitter. Lijm linten aan de bodem van de poederdoos. Laat het eruit zien als kwallen tentakels. Hoi zus! Maar de boze zeemermin is niet erg vriendelijk. En ze heeft een heel mooi poederdoosje. De score is 1-1. Onze boze zeemermin zwom hierheen vanuit de Noordzee. En ze bracht haar IOS Octopus mee. Neem een lege IOS container. Voeg verschillende soorten make-up glitters toe aan de lippenbalsem. Smelt het in de magnetron. Draai de deksel om met een rooster en giet de lippenbalsem erin. Zet het in de koelkast tot het volledig is uitgehard. Maak octopus tentakels van polymeerklei. Vorm roze balletjes tot zuignapjes. Druk holtes in de zuignappen met de modelleertang. Bak het volgens de instructies op de verpakking. Schraap een oog op het uitgeharde oppervlak van de lippenbalsem. Smelt lippenbalsem met zwart sminkpigment en giet het in de holte. Verf de IOS-houder paars en lak het met doorzichtige nagellak. Bevestig de IOS aan de tentakels. Deze IOS Octopus verzorgt altijd mijn lippen. Zijn tentakels zijn zo schattig. Hij is een echte vriend. De goede zeemermin heeft ook een geliefd huisdier. Een lippenstiftvis. Vorm een lippenstift zodat het op een lange zeeschelp lijkt. Voeg details toe met een tandenstoker. Gebruik een penseel om parelmoerachtige make-up pigment op het oppervlak aan te brengen. Plaats een plastic tussenschotje tussen de tube en het dopje. Wikkel de houder in lichte klei. Vorm een vis met vinnen. Voeg een staart toe. Bevestig lovertjes als schubben. Bestrijk de vinnen, de staart en de kop met parelachtige acrylverf. Bevestig een strassteen als oog. Voeg details toe met een stift. Veeg het patroon van de lippenstifttube met alcohol. Kijk eens naar mijn vis, zus. Er zit een schelp in. Laten we onze lippen doen. Maar de octopus van de boze zeemermin is zeldzamer. De kwade IOS wint. De score is 2-1. Nu hebben we kwasten nodig. Laten we ze uit het water halen. Lijm een eyelinerkwast op een lange zeeschelp. Gebruik een droge kwast en parelachtige acrylverf om de schelp te kleuren. Een kwast gemaakt van een parelmoerschelp? Dit is niet erg indrukwekkend. Neem deze krab, jij slimme Alec. Vorm van polymeerklei een krabklauw. Verbind de delen. Vorm het met boetseergereedschap. Bak het volgens de instructies op de verpakking. Breng accenten aan met goudkleurige acrylverf.
Schilderstippen op de klauw. Bevestig een eyelinerpenseel. Ah, hou je klauwen voor jezelf. Het blijkt dat deze krabklauw wordt gebruikt voor make-up. Laten we proberen elkaars make-up te doen. Geel is voor een goede zeemeermin. En de koude kleur is voor een slechte zeemeermin. Deze ronde is een gelijkspel. Dus dat betekent dat iedereen een winnaar is in deze make-up strijd. Vond je onze zeemeermin make-up wedstrijd leuk? Laat ons in de comments weten wiens make-up jij het mooist vond. De goede zeemeermin met haar warme tinten of de boze zeemeermin met haar koude kleuren. En vergeet niet om deze video een duimpje omhoog te geven. Je te abonneren op ons kanaal en op het belletje te klikken, zodat je geen nieuwe zeemeermin-ideeën van Troom Troom mist.